was weer een enerverend Limburgs wielerjaar met veel mooie koersen in onze provincie, mooie winnaars en nieuwe initiatieven. Maar ook met zorgen, vooral voor de toekomst van de wielersport. Het wordt namelijk steeds lastiger om een wielerkoers te organiseren. Er wordt steeds meer van ons gevraagd wat vergunningen betreft. En natuurlijk ook financieel wordt het steeds duurder. Organisatorisch omdenken is de sleutel tot succes. Geen koers meer voor verwende profs, maar voor clubrenners, zoals bij de Eurode Omloop in Kerkrade. Het grote voordeel is denk ik dat je dus van tevoren weet dat ze gaan komen. We hebben 25 ploegen, die schrijven zich voor de hele clubcompetitie in en die hebben een startverplichting op alle wedstrijden. Nog meer uitdagingen voor de organisatoren van wielerkoersen. Geen politiebegeleiding meer, maar burgermotards die de koers beveiligen. Dat is ook weer een uitdaging. Wij doen wel al wat toertochten begeleiden hier in het Limburgse door de jaren heen. Dus we hebben wel een beetje ervaring, maar natuurlijk niet ervaring van politie. Dat gaat soms heel erg goed, zoals bij de Volta Next Classic, maar soms ook niet. Zoals bij de vernieuwde Tour of Holland, waarbij auto's het peloton tegemoet reden. Als we doorrijden, dan is het gewoon wachten tot het misgaat. En dan denk ik dat het beter is om met z'n allen te besluiten dat we zeggen van... het is een hartstikke mooi initiatief, maar op deze manier kunnen we beter geen Tour of Holland organiseren hier. Toch blijven de organisatoren optimistisch, zoals een Valkenburg, waar bekend werd gemaakt dat in 2028 op de Kouberg weer wordt gestreden voor de Nederlandse driekleur. Het is toch 55 jaar geleden dat hier voor de laatste keer een Nederlands kampioenschap heeft plaatsgevonden. En dat op het 100-jarige jubileum van het KMU. Dus dat is prachtig. In Valkenburg beseffen ze hoe belangrijk wielerhistorie is. In woord en daad en in oude kroon. Pardon, wielermemorabele spullen bedoel ik. Ik ben ook een beetje aan het opruimen thuis. Als je minder ruimte krijgt. En denk je, ja, wat moet ik ermee? Maar ja, je kan het ook niet weggooien. Over vroeger gesproken. In Maastricht ging de documentaire van de inmiddels 85-jarige Eddy Merckx in de buitenlucht in première. Maar vanavond is het hier met koptelefoons op in een prachtig park bij Maastricht. Dat heeft extra impact. Merckx was een alleskunner. Tijdrijden, sprinten, klassementen en op de baan. De huidige kannibaal bij het vrouwenwielrennen luistert naar de naam Lorena Wiebes. De wielrenster uit Simpelveld wint overal. Op het asfalt, op de baan, maar ook op het gravel. Tussen Beek en Maastricht, over de gravelwegen van Beekdalen, Meersen en Valkenburg, reed ze met in de slotfase een klein beetje hulp van iemand anders naar de wereldtitel gravel. Een mooie regenboogtrui voor Wiebes, maar op de groene loper in Maastricht bleven de stofwolken over de slotfase toch nog wel heel erg lang hangen. Als wij niet rijden of als wij niet achter elkaar rijden, dan is er geen wedstrijd, zeg maar. Er glipt ook een wereldtitel uit haar handen vandaan. En ja, dat is koers en dat is het lastige aan gravel. Het is een beetje een vreemd WK, omdat je dus wel met een oranje tenue aanrijdt, maar je plaatst je volledig individueel. En vervolgens mag je niet tegen elkaar rijden. Ja, het is een beetje onduidelijk. Maar die onduidelijke manier van koersen zorgt er wel voor dat het rijden op een gravelfiets heel erg leuk en populair is. Ook bij de Limburgers. En als je dan heel erg goed bent, zoals Matthijs Lohman uit Heerlen, sta je op de UCI-ranking op de nummer 1 plek. Zeg maar de Pogacar, maar dan van het gravelrijden. Ik ben er wel super trots op hoor, daar niet van. Ja, ik weet niet. Een wedstrijd winnen, wat ik gelukkig dit jaar ook 2 keer heb mogen doen, dat voelt toch nog beter om als eerste over de streep te komen. Ja, dank je de koekoek. Dat wil iedereen wel. Zelfs als je helemaal uit Aruba komt. Wel met Limburgse roots. Uiteraard is het voor mij heel bijzonder. Ik kom uit deze regio en dan voor mijn nieuwe thuisland van 8000 kilometer verderop naar hier te komen en dan thuis toch weer een wedstrijd te rijden. Het voelt heel gek. Wat voor sommigen ook gek voelt, is dat je op de wedstrijddag in de Tourversie over hetzelfde parcours mag rijden als de profs. Ja, dat is toch bijzonder hè? Dat je daar op dat stuk mag rijden waar al die grote namen straks gaan rijden. Dat is toch wel bijzonder. Yesterday, Giro de Lombardio, and now the World Championship. Are you fit today? I feel alright. I think I didn't really switch off. I mean, my body didn't relax, so I feel okay. Ik denk dat wij vandaag de mooiste dag van ons leven gaan beleven. Het is schitterend wat hij doet en we gaan voor goud. De fans van Florian Vermeers hadden al vroeg een goed voorgevoel op succes. Sommigen dachten Vermeers nog slim af te kunnen zijn door nog vroeger dan hem aan de start te gaan staan of te zitten. Hoe laat zat u hier al? 8 uur.
8 uur, ja. En u was nog niet de eerste. Nee, ik heb begrepen dat er wat concurrenten hier om 7 uur zaten. Wie legt hem nu eens uit dat het niet gaat om als eerste aan de start te zijn, maar als eerste aan de finish te komen? Dat kun je wel overlaten aan Florian Vermeers. De Belg rijdt een dijk van een gravelkoers en kroont zich in Maastricht tot de nieuwe wereldkampioen gravel. Het is voor mij een ongelooflijke overwinning en ik ben enorm blij dat het vandaag is gelukt. Het was lastig, maar de klimmen waren niet super lang. Maar het was wel een parcours dat naar het einde toe wel echt meer en meer begon door te wegen. Dus dat was voor mij ideaal. Waren er dit seizoen dan ook nog Limburgse overwinningen? Jazeker, maar niet zoveel. Maar ze waren er. Zo won Quinty Schoens haar eerste profkoers. In Frankrijk ging ze in de Maribel Classic als eerste over de streep. Haar ploeggenote Scarlett Soere pakte ook dit jaar weer een mooie overwinning. In de Tour de l'Avenir won ze in het oranje de tweede rit. And then I won, so I'm really happy and also really relieved. Lorena Wiebes is dit jaar de onbetwiste zegenkoningin. Alleen al op de weg won de in Simpelveld woonachtige Wiebes in totaal 25 keer. En dat deed ze ook in de Limburgse etappe in de Simac Ladies Tour. Burgemeester Hans Teunissen van wielergemeente Gennep applaudisseert terecht. Uniek moment in Olympia's Tour. Een Limburgse ploeg onder de vlag van Limburg Cycling aan de start van de meerdaagse rittenkoers. Kans voor ons, voor deze jongens om zich in Nederland, maar nu vooral vandaag in Limburg te laten zien. Ik vind dit een hele leuke koers. Eindelijk is het op eigen grondgebied. In plaats van altijd in België maar te koersen, dan vind ik het wel fijn om hier in het mooie Limburg dan te komen koersen. De Limburgse etappe in Olympia's Tour wordt op de Adstegenbeek een prooi voor Timo de Jong. Wout Poels, ondertussen bezig aan zijn 17e seizoen bij de profs, sloeg weer eens toe tijdens de ronde van Turkije. Onder Luik-Bastenaken-Luik omstandigheden won hij een bergetappe en ging enkele dagen later als winnaar van het eindklassement het podium op. Wout Poels en Mike Teunissen reden overigens dit seizoen voor het eerst in een professionele loopbaan voor dezelfde ploeg, voor XDS Astana. Maar ze kennen elkaar al heel erg lang. Toen ik 8 was bij Buitenlust in Helmond en toen fietste Wouter al rond. Dus, En ik was een jaartje of 12 toen begon. En dan ging ik altijd vanuit Blitterswijk naar Helmond op de fiets, 30 kilometer. En Mike woonde in IJsselstein. En dan kwam ik hem af en toe tegen met zijn vader. Teunissen en Poels reden overigens dit seizoen op Chinese fietsen. Niels Sinsek was een weer op zijn Maastrichtse fiets goed opdreef op de Chinese wegen. Wederom wist hij te winnen in het land van de rode draak. Niet gek dat Sinsek tegenwoordig de Chinese taal beter beheerst dan het Maastrichts. 哇，两人已经是开始提前庆祝胜利了。哇，他把最后的这个冠军的机会是尼尔斯新社科。 Ni Chao Shomeming is zo heet jij. Bohen Gausing is ik ben blij. Ni Hao is gewoon hallo. Dus, Ook Timothy de Koning uit Brunsum weet ondertussen wat winnen is. Als para-wielrenner pakte hij in zijn klasse de Nederlandse titel. De koning heeft veel profijt gehad door te kijken naar zijn voorbeelden Mitch Verlieze en Chantal Haan. Ja, er is een hele goede lichting Limburgers voor mij gekomen. Met meerdere Paralympische kampioenen en wereldkampioenen. Ik ben blij dat ik hun zo dichtbij heb, want daar kan ik natuurlijk heel veel van leren. En ook die voorbeelden weten nog steeds wat winnen is. Mitch Verlieze behaalde op het wereldkampioenschap in het Belgische Ronse zijn 10e wereldtitel. En voor Chantal Hane was er ook weer succes. Zij pakte voor de tweede keer goud op een mondiale titelstrijd. Nog een Limburgse wereldkampioen. Julie van den Ham kroonde zich in Kopenhagen tot wereldkampioen BMX. De Europese titel had ze al eerder behaald. Freek Bouten mag zich een jaar lang Nederlands kampioen mountainbike noemen. In het onderdeel cross-country liet hij het complete deelnemersveld achter zich. En dan te bedenken dat Bouten gezien zijn leeftijd pas belofterenner is. Jules Hendricks is gezien zijn leeftijd nog junior, maar versierde wel al een contract bij de opleidingsploeg van Bahrein Victorious. En hij heeft duidelijke doelen. Vooral leren koersen in hele grote wedstrijden. Denk aan Luik-Bastenaken-Luik. Dat is echt wel een ander niveautje dan een rondje om de kerk in Nederland of België. De Amstel Gold Race is bepaald geen rondje om de kerk. Daar komen de grote tenoren aan de start. En ook
aan de streep. Andere kant van de weg. Evenepoel heeft vertrouwen getankt in de sprint tegen Van Aert. Evenepoel en Pogacar die ernaast komt. Een titanengevecht. Een absolute strijd van de grote kampioenen van de wielersport. Maar Remco Evenepoel, die lijkt het hier te halen. Of komt daar nog Pogacar? Ja. Ja. Met z'n drieën op een rij. En het verdikt. Ja, wordt hier duidelijk. Matthias Skjelmose heeft de dag van zijn leven. Ellen van Dijk moet passen op de aanval van Mischa Bredewold van de Limburgse SD Works formatie. Maar bovenop de Kouwenberg bij het ingang van de laatste kilometer zijn de verschillen klein. Maar groot genoeg om Mischa Bredewold de Amstel Gold Race voor vrouwen te laten winnen. Die en Ellen Smith. Of Lanhoven, uit die stand, daar komt Smith. Van den Broek misschien ook, Van den Broek of Smith, Van den Broek of Smith, het is Smith. Hij wint de 15e editie van de Volta Next Classic. Remke Gerrits op weg naar de overwinning in de vrouwenkoers namens de nationale ploeg. Laurens Adam wint met zijn vrouwen. En al deze winnaars kwamen als eerste over de streep. Logisch, zult u zeggen. Nee hoor, je hebt ook winnaars, grote winnaars moet ik zeggen, die misschien niet als eerste over de streep komen. Ik ben altijd laatste. Maar ik dacht dat we de 9 meededen, toen ik wel wat hoger dan 9 was. Maar ik blijf me altijd laatste. Maar je hebt nog altijd goede zin? Ik doe het voor de plezier. Niet dat ik echt wat wil winnen, maar dat ik gewoon voor de plezier is. Jade, wat ben jij een absolute held, hè? Ja, dit is Want mooi. nooit opgeven, jongen. Nooit opgeven. En ook al zul je waarschijnlijk niet heel veel winnen, je bent voor mij een absolute kampioen. Wielrenner Jaden is de landelijke social media sensatie van het jaar. Zijn uitspraak Ik doe het voor de plezier. Niet dat ik echt wat wil winnen. leverde hem in totaal zo'n 6 miljoen views op. Van Team Visma en Eurosport tot aan Guido Weijers en Claudia de Breij. Ik heeft contact gehad met RTL en met 3FM en met Jeugdjournaal en L1 natuurlijk. Dus ja, van alles. En al die aanmoedigingen hebben ervoor gezorgd dat Jaden onlangs in een wielerkoers niet als laatste is geëindigd. En zo zie je maar, de doorzetter wint. Oh ja, mocht je nu als wielrenner hier in de zaal zitten en ondanks je geweldige prestaties dit jaar niet tot wielrenner van het jaar uitgeroepen worden, dan denk hier aan. Ik doe het voor de plezier. Niet dat ik echt wat wil winnen, maar dat ik gewoon voor de plezier is.